Het aantal afgekeurde Zeeuwen gaat de komende tijd fors toenemen vanwege langdurige coronaklachten. Mensen die ik tot nu toe heb gezien, die hoef je maar te vragen om van de wachtkamer naar de onderzoekskamer te komen. Dat is extreem vermoeiend voor deze mensen. En verder in deze uitzending. Hulst wil geen half carnaval. En wie helpt de concertzaal aan een nieuwe dame? Goedenavond. Het aantal mensen dat arbeidsongeschikt wordt verklaard zal de komende tijd explosief stijgen. Dat verwacht het UWV. De uitkeringsinstantie keurt op dit moment de eerste mensen die aan het begin van de pandemie corona kregen en nu, 2 jaar later, nog steeds kampen met klachten, zoals vermoeidheid. Jezelf stopt je wereld, stopt alles om je heen. En dat is, ja, dat raakt me gewoon enorm. Ja, als ik zo, ik kan dat gewoon heel moeilijk een plaatsje geven en accepteren dat je dat niet meer kan. Sanne-Jaap van der Hof uit de Oost-Soeburgen is een van de eerste die door het UWV is gekeurd en arbeidsongeschikt is geraakt. Goeiedag. Hij heeft nu bijna 2 jaar long-covid. Hij is 48 jaar. Oh. Nu heb je 2 minuten gestofzuigd. Wat voel je dan? Ja, het is gewoon een aanslag op je energie, zeg maar. Het UWV ziet nu de eerste mensen van een nieuwe groep, de long-covid-patiënten. Deze mensen die ik tot nu toe heb gezien, die hoef je maar te vragen om van de wachtkamer naar jouw onderzoekskamer te komen. En dan zie je eigenlijk de vermoeidheid al naar voren komen. Dat is extreem vermoeiend voor deze mensen. De verzekeringsarts van het UWV bekijkt van elke individuele patiënt hoe ziek hij is en hoeveel werk hij nog aan kan. Nou, de mensen die ik nu gezien heb, en dat is natuurlijk nog geen hele grote groep, dat zijn vooral mensen die in de zorg gewerkt hebben. Of men was op vakantie en daar heeft men COVID opgelopen. En dat varieert in leeftijd van 30 tot en met 60, 65. Dus eigenlijk van alles. Het is echt gewoon dat ze met speldenprikjes, zeg maar, in je been of in je lijf prikken. En op een gegeven moment krijg je eigenlijk gewoon een druk onder in je longen. Ja, en dan lijkt of je gewoon 2 marathons hebt gelopen in een minuut. En dan ben je gewoon op. Hij hoopt dat het dit jaar lukt om 1 of 2 uur per week te gaan werken. Het UWV helpt hem daarbij. Maar niemand weet nog wat de vooruitzichten zijn bij long-covid. De een zegt, er zit een goede vooruitzicht in. En de ander zegt, ja, dat kunnen we gewoon niet zeggen. Het probleem is gewoon, daar zit het hem voor mij in, vooral emotioneel, dat er niemand is die kan zeggen, morgen is voorbij. Het UWV verwacht de komende jaren een grote groep long-covid-patiënten. We hebben allemaal gezien hoe explosief deze pandemie is geweest. En zo zal het bij ons ook gaan volgen na 2 jaar. Sanne-Jaap van der Hof krijgt nu een WIA-uitkering van 70% van zijn laatst verdiende loon. De verschillende incidenten die de laatste maanden hebben plaatsgevonden in Middelburg zijn volgens de politie niet toe te schrijven aan 1 groep. Sinds eind december zijn in Middelburg al 10 incidenten geteld, variërend van een steekpartij tot berovingen en brandstichtingen. Het is gewoon een hele drukke periode geweest, in heel Zeeland. En ook in Middelburg hebben we heel veel incidenten gehad, maar die staan eigenlijk allemaal los van elkaar. Zo worden in de brand gestoken auto's van eind december in de wijk Douwendalen gelinkt aan het criminele milieu. Terwijl jongeren volgens de politie verantwoordelijk waren voor brandstichtingen in huizen. De politie hoopt dat het snel rustiger wordt in Middelburg, al heeft de gemeente de belangrijkste rol daarin. De gemeente is echt regisseur op al die problematiek en kan weer vanuit een hele andere hoek die problematiek aanpakken. Maar als politie zijn we gewoon om uiteindelijk die zaken op te lossen en daar verdachten op aan te houden. Nou, als ik kijk naar de incidenten die zich afgespeeld hebben, hebben we ook een hoop aanhoudingen gedaan. En ook de gemeente denkt dat de incidenten van de laatste week op zichzelf staan, maar denkt wel dat er sprake is van een verharding van de jeugdcriminaliteit en overlast. Omdat de situatie in de gevangenis van Dendermonde mensonterend zou zijn, wil de verdachte van het doden van de Belgische kleuter Dien niet worden overgeleverd aan België. De man zit sinds vorige maand vast in Middelburg. De man heeft Dien vanuit Sint-Niklaas ontvoerd en dood achtergelaten op Niels Jans.
België heeft om overlevering gevraagd. De rechtbank in Amsterdam besluit daar over 2 weken over. 2 mannen die betrokken zouden zijn bij de smokkel van 9 Albanezen van Zeeland naar Engeland zijn vrijgelaten. Omdat de inhoudelijke behandeling van de zaak voorlopig nog niet van start gaat. Dat bleek vandaag tijdens een tussentijdse zitting. Vorig jaar juni werd de boot met Albanezen voor de kust van Vrouwenpolder onderschept. Zo ging carnaval in Zeeland er voor corona aan toe. Maar nu vormt de organisatie van dit feest een dilemma voor burgemeesters. Volgens de huidige coronamaatregelen moet je namelijk nu op je stoel blijven zitten in het café op 1,5 meter afstand. En volgens burgemeester Jan-Frans Mulder van Hulst kun je het dan net zo goed niet vieren. Carnaval is carnaval. Dat kan niet in een polonaise met stoelen. Dat kan niet, dat is alles of niets. Dus eigenlijk, ja, je kan ook niet een beetje zwanger zijn. Je bent of zwanger of je bent het niet. En eigenlijk is het, je viert carnaval of je viert het niet. En volgende week besluit het kabinet of en hoe carnaval kan worden gevierd dit jaar. De gemeente Hulst heeft carnavalsorganisaties en de horeca alvast gevraagd om na te denken over alternatieve plannen en die zo snel mogelijk in te dienen bij de gemeente. Hij stond aan de wieg van de oprichting van de Terneuzense partij Top Gemeentebelangen. Maar na de gemeenteraadsverkiezingen houdt de 85-jarige Giel van Boom ermee op. Een pijnlijke keuze, maar door wat er afgelopen jaar is gebeurd, onvermijdelijk. Een jaar geleden werd Giel van Boom plotseling blind door een aantasting van zijn oogzenuw. Zijn vrouw en fractieleden lezen hem stukken voor, zodat hij door kan werken. Het was stil en dan zegt ineens Maddie en Moor: "Hey Giel, je moet nog op je handje." Maar zo gaat het niet langer, vindt hij zelf. Ja, je kan je niet meer zo danig inzetten als dat je zou willen. Hij is een ras-echte Rotterdammer die in 1963 naar Zeeland komt voor zijn werkgever Douw. Op zijn 58ste gaat hij daar met de fut. Een politieke partij beginnen stond niet op zijn lijstje, maar ontstond door frustratie over een voetpad. Naar het voetbalveld van Hoek wilden ze niet aanleggen. En daar ben ik eigenlijk wel 10 keer bij de gemeente over wezen praten. En steeds werd er gezegd, we nemen het mee en we bekijken het. Maar ergo, er kwam niks van de grond. Tot de 10e keer ik gezegd heb van, ja, dan ben ik dus van het stadhuis naar de notaris gelopen en gezegd, nu de statuten opmaken voor een politieke partij. Met hulp en adviezen leerde hij het politieke vak. Belangrijk voor hem was om de schakel te zijn tussen de burger en de gemeente. En zo werd het Geeltje van Giel geboren. Vanaf 2004 ben ik dus begonnen met het Hoeknieuws, een A4'tje. Met bepaalde zaken wat er in het dorp speelde en zaken wat op de gemeente speelde wat Hoek betreft. Ik geef 4-5 keer per jaar gaf ik dat geeltje uit. En als het te lang duurde, dan werd ik wel gemaand. Joh, wanneer komt er weer één? Hij geniet van de politiek, maar aan één ding heeft hij nooit kunnen wennen. Ik heb altijd het geluk gehad dat ik bazen had die zeiden van, oh Giel, wat je zegt is een goed idee, morgen doen. En als je dan in de gemeente zat, dan duurt het jaren eer dat er wat gedaan wordt en iets voor elkaar komt. Van Boom staat onderaan de kandidatenlijst op plek 30 als lijstduwer. Van de gemeenteraad neemt hij afscheid, maar bij de partij blijft hij betrokken. Want zijn hoofd zit nog vol ideeën. En de gemeenteraadsverkiezingen zijn dit jaar van 14 tot en met 16 maart. De vleugel van de Concertzaal in Middelburg is aan vervanging toe. De concertvleugel voldoet niet meer aan de eisen van hedendaagse pianisten en dus komen ze niet meer naar Zeeland. Een nieuwe vleugel is duur, dus is de Concertzaal een actie gestart om zoveel mogelijk geld bij elkaar te krijgen. Ze wordt liefkozend de oude dame genoemd, de vleugel van de Concertzaal in Middelburg. Ze is nog steeds prachtig, maar haar dagen zijn geteld. Deze concertzaal is de enige concertzaal in Zeeland. En staat bekend om zijn verschrikkelijk goede akoestiek. Mensen komen graag hier naartoe. Alleen onze eigen vleugel voldoet dan niet aan de huidige normen van deze tijd. En daarom willen wij toch heel graag naar een nieuwe vleugel.
Pianist Hannes Minnaar speelde in de concertzaal eind vorig jaar zijn Goldberg-variaties van Bach op een speciaal overgekomen vleugel, omdat hij de oude dame van de concertzaal niet goed genoeg vond. Ja, dan wordt het wel een dure grap. Wij willen graag dat pianisten ook blij zijn om hier te mogen spelen. Dus is er een actie gestart voor een nieuwe vleugel die wel aan alle eisen voldoet. En dan moet je toch al gauw denken aan een bedrag van €100.000. Hoe gaan ze dat bij elkaar krijgen? Sponsoring, hele mooie bedrijven in Zeeland, hele mooie relaties waarvan wij denken van wellicht hebben zij ook een warm hart voor de concertzaal. En dan donateurs en ook crowdfunding. Gewoon kijken met onze omwonenden, met mensen in Middelburg, maar met mensen in heel Zeeland. Want het is de Zeeuwse concertzaal, de enige mooie concertzaal in Zeeland. Het zou mooi zijn als er volgend jaar een nieuwe vleugel op dit podium staat. Tot die tijd wordt de oude dame gekoesterd. Ze heeft best een zwaar leven achter de rug, maar volgens mij is ze wel gelukkig hier. En ze heeft een indrukwekkende staat van dienst. Wat voor mij echt wel een hoogtepunt is Philip Glass is hier 2 keer geweest. Heeft er 4 concerten opgespeeld en 1 keer solo. Een jaar later, in 2011, opnieuw met de violist Tim Veen. Nou, dat is een heel mooi moment, maar zo zijn er heel veel mooie momenten. Ja, ik denk dat de top van de Nederlandse pianisten hebben hier wel al opgespeeld. En nu moet de vleugel dus plaatsmaken voor een moderner exemplaar. De reden daarvoor zit hem vooral in de hoge tonen. De oude dame is niet altijd even makkelijk om te bespelen. Laten we het zo maar zeggen. Een nieuw instrument heeft misschien meer kleur, meer verschil in kleur. En dat is wat echte toppianisten natuurlijk zoeken. Plus dat het middengebied, dit ongeveer, is echt mooi. En de baskant ook. Maar bij een nieuwer instrument, de diskant, de hoge kant, ja, die heeft weinig power op een gegeven moment. En ik kan wel eens proberen om dat te laten horen. Kijk, zo'n piano is een slaginstrument, dus het gaat een hamertje tegen een snaar. En nou ja, hier heb je een mooie klank, maar hier heb je uiteindelijk heel veel bijgeluid. En ik kan wel harder gaan, maar je gaat niet meer klank horen. Het gehamer krijg je. Nou ja, dat is... Ja, bij een nieuw instrument krijg je dat wel. Een nieuw instrument doet gewoon veel meer wat je zelf erin legt, wat je zelf zou willen. Daarom willen we een stap naar de eredivisie maken. Met een ander instrument hopen we dat er de toppianisten ook naar Middelburg komen. Aan de kust was het zonnig, landinwaarts overigens ook, maar dan weer met wat meer wolkenvelden. Het bleef vast verder zacht met maximaal 12 graden en met een nog best krachtige wind. Morgen is het wisselend bewolkt met brede opklaringen, maar ook nog steeds kans op lokaal een buitje. Maar het blijft zacht met temperaturen rond de 10 graden. En vanaf donderdag wordt het langzaam kouder en natter. En tot zover Zeeland Nu voor vandaag. Nog een mooie avond.